te laten zien, man. Ja, man. Ik heb dat voorbij zien komen, dus... Ja, heb die tas aan. Ja. Hey, mensen, laten we dit even sharen. Voordat je wijst, June. Laten de mensen dit even sharen. En veel likes. We hebben veel likes nodig. Dit is een Surinaams bedrijf in Nederland. En het mooie ervan is dat het stof van wat deze dingen gemaakt zijn, komt uit Suriname. Oké, de stof, die tas die hij daar aan heeft, is de welbekende Pangi-stof die we daar hebben. Die heb je toch in Suriname. En ik heb deze tas zelf ook. En ik kan je zeggen, kwaliteit is hard. Trangen. Ik heb mijn neef zelf hier op bezoek. En die man hij gaat gek van die tas. Mijn zusje, die heeft ook dan eentje georderd. En zo. Maar kan je die strap even wijzen om ze te laten zien dat we Suriname en Paramaribo op die groetjes uit Curaçao sowieso. Zo, je ziet daar Suriname, dan zie je Paramaribo en dan zie je Kulturu. Ja, want dat was ik vergeten te wijzen sowieso. Dat was ik vergeten te wijzen. Ik weet dat dit een vroege live is, maar we gaan het laten voor de mensen die later van het werk komen. Maar jullie kunnen dit ook sharen, zodat die mensen die van het werk komen later dit ook kunnen zien. Want normaal doen we geen vroege live, maar ik moest dit doen even omdat June andere dingen op zijn schema heeft. Maar broer, vertel me even, van waar dit idee en hoe is al dit ontstaan? Want die theories zijn van ja, man. Hoe is al dit ontstaan? Kijk, in het algemeen, naar mijn mening, zie je traditionele stoffen heel weinig voorbij komen op niet-traditionele dagen. Zoals een Kitty Kotti zie je iedereen wel in een zelfgemaakt iets. Maar daarna verwatert het een beetje. Omdat er is echt een merk, naar mijn mening, die dit stof incorporeert in dingen die je dagelijks ook kan dragen. Ja. Kijk, heel duidelijk dat je niet dagelijks een kotto kan dragen. Dat snap ik. Dus vandaar mijn idee was om de Pangi print in andere items te gebruiken. Zoals een tas, zoals een jas, zoals een... Ja, noem maar op. Zoals een broek die je dagelijks kan dragen. Gewoon details. Het hoeft niet altijd heel groot. Maar het moet in alle tijden dat je een beetje cultuur bij je hebt. Dat is de hele origine daarvan. Dat is de oorspronkelijke idee. En dat geldt zowel voor Surinamers wereldwijd. Kijk, als jij, net zoals jij in Amerika zit, dan heb je toch nog een beetje cultuur bij je, snap je? En dat is de bedoeling geweest van dit merk. Dat is de bedoeling van dit merk. Om ook dit print te introduceren aan andere mensen. Niet per se het Surinaams cultuur, maar ook buitenom kan iemand dit print mooi vinden. Ja. Snap je? Ja. Toch een beetje de boodschap, zeg maar. 100%. Ik heb een gevoel dat wanneer ik dit aandoe, dat mensen sowieso naar gaan kijken en vragen van, hey, van waar is dat? Ja. Kijk, in de market heb ik laatst ook een dame gezien. We zijn wel vrienden met haar. Ze is van, waar is ze weer vandaan? Waar is die ene mevrouw vandaan? Die ene. Ze is van Indonesië en ze maakt gevlochten tassen. Gewoon mooie gevlochten tassen. En die Amerikanen kopen die Tory omdat het iets is dat je niet vaak ziet. Maar het is mooi en het heeft kwaliteit. Ja. Dus toen ik dit zag, die jullie mij hebben gewezen, ik dacht, wow, I gotta jump on this. This is fire. Want ik heb nog nooit zo mooi een Surinaams print gezien, maar in een designer model. Snap je? In een design model. Like, hey, mooi netjes gecombineerd met leer. Heb ik nog nooit gezien. Dus toen ik dat zag, was ik sowieso massief. En om de mensen te laten weten, vanaf ik die tas heb gepost, hebben veel Surinamers toch wel kunnen orderen van dit bedrijf, genaamd Kulturu. En ik zal altijd voor dit bedrijf praten. Ik zal altijd mooie kleding van dit bedrijf krijgen en aandoen en representen. Ik heb al, vrijdag gaat hij al iets nieuws voor me sturen. Ik krijg een van die nieuwe modellen jackets die hij jullie zo meteen gaat wijzen. Ja? En, maar even weer voor de Surinamers, want de Surinamers willen echt, ze willen dit echt hebben. Snap je toch? En dit is bijna nergens nog te zien. Snap je toch? Ik heb een tas en net nog een paar andere mensen hebben een paar items. Maar voor de Surinamers, het is makkelijk te orderen via, we spraken gisteren erover, Tikkie, something like that. Ja, je kan betalen via Tikkie, via bankoverschrijving, Western Union, noem maar op. We versturen ook gewoon wereldwijd.
We hebben al een paar tassen naar Suriname verstuurd. Ja. Ja, eigenlijk, ja, ook de Jan, Amerika, ik bedoel, we kunnen wereldwijd verzenden. Dus elke Surinamer die dit kijkt, of je nou uit Finland kijkt, of Denemarken, of Amerika, we sturen je tas op, je krijgt het binnen. Dus helemaal geen probleem. Oké, mensen, laten we sharen, want dan gaat June ons de items wijzen. Ja. En ja, June is, ik heb June leren kennen op social media. En Ja. nu is June is nu ook mijn mattie. We zijn op de app. En ik mag altijd die eerste modellen zien. Dus I appreciate that, bro. I appreciate that access. Because dat vind ik sowieso dope. En dat ik die mensen ook altijd kan vertellen van, hey yo, die mensen werken, ze werken. Dus ik was zo blij. Die dit te zien krijgt, dus ja. Ik ben best wel excited, laat ik het zo zeggen. Oké, cool. Waarmee gaan we beginnen, broer? We gaan met grote modellen tassen beginnen. Kijk, dit al voorbij zien komen, dus deze zetten we even aan de zijkant. Ja, die is die wel bekende tas gewoon, de man purse gewoon. Maar ik denk dat vrouwen het ook willen, hè? Ja, vrouwen willen het ook. Vrouwen hebben geld. We komen binnenkort wel met een iets vrouwelijker model. Ja. We zijn aan het brainstormen welke model we uit zullen brengen. En welke print. Maar dat komt wel. Maar we hebben nu voorlopig hier genoeg om te laten zien, laat ik het zo zeggen. 100%. Let's show the people. Ja, toch? What Suriname people is working on, the print en al dat soort dingen, man. We beginnen hier met de oversized fanny pack. Dit is een fanny pack die net wat groter is dan normaal. Oversized fanny pack en die kan je schuin aandoen, je kan het aan je buik aandoen, je kan het om je nek aandoen. Ja. Het is prima verstelbaar, de lock. Kijk. De lock is van, wat is het, metaal? Metalen ijzer, lock. Aluminium. Metalen lock. En de band. Metalen lock. Van een automateriaal gordel. Dus het is heel zacht en heel sterk. Seatbelt Tori. Oké, dat is echt boel. En als de seatbelt niet sterk was, zou het niet in de auto zijn. Ja. Dus if de man haar atas die speed, de man take you chagwe. Nanga atas. Ja. Dus de materialen zijn ook, we gebruiken gewoon top-notch materialen, want we willen ook dat dit heel lang meegaat. Kijk, EKK-ritsen, gouden ritsen, je ziet het. Ja. Wat ik het liet zien, de lock, dit is een heavy military lock. Dus... Ja. Kijk, naar de volgende. Ja? Dit is een van mijn persoonlijke favorieten. Je persoonlijke favorieten? Ja, een van mijn persoonlijke favorieten, omdat ik dit stof zelf in Suriname gekocht heb vorig jaar. Oké, ja, ik like die ook, man. En die Surinaamse wapen erop, you know. Ja, we hebben gezorgd dat die wapen precies op de voorkant komt. Ja. Onze logo viel wat daardoor weg, maar dit is waar het om gaat. Ja, het gaat om die wapen. Kan je een beetje naar achter ermee gaan, zodat ze die hele model zien gewoon? Ja, toch? Ja, zuiver. Zo, dat is die oversized fanny pack. Yes. En die zou je dan schuin aandoen. Dus ja. Yo, that shit is fire, man. Je kan het ook zo aandoen. Ja, kijk, je kan er heel veel mee vullen. Ja. Ik zou hem schuin aandoen, though. Schuin aandoen. Ja. Kan je lekker dingen erin vullen, je kan er echt heel veel in kwijt. Ja. En dat, oké, cool. Ik ga jullie even de achterkant ook wijzen. Ja. Mooi. Kijk, die teksten zijn uitgesneden in beeld. Ja. En deze stof komt uit Suriname zelfs. Dit heb ik zelf gekocht in Suriname vorig jaar juli. Dus. Kunnen we de binnenkant van deze tas ook zien? Tuurlijk, ik ga jullie alle binnenkant van de tas laten zien. Ja. We hebben voor de goudkleur gekozen. Ja. Die met de buitenkant ongeveer matcht, zeg maar. Nice. Wow. Ja. Nice, bro. Nice. En ik vind die tas sowieso mooi. Die is sowieso mooi. En mensen, de stof komt uit Suriname. Het is onze welbekende prins die we daar hebben in Suriname. Ja. De Pangi prins. Van alles zo'n beetje, man. I like it. Ja, man, dit is een van mijn favorieten, laat ik het zo zeggen. Ja, dat zijn favoriet, die Surinaamse wapen en die Suriname daar. Oké, cool. We gaan door naar
Volgende. We gaan door. Hey, toen je stond was het beter, Ja, June. toch? Ja, het Ga je was gelijk. beter toen je stond. Het was beter toen je stond. Want dan kunnen ze alles zien. Oké, en dit zijn die oversized cool. En dat is die welbekende pangy-stof van ons daar in Suriname. Ja, Snap je toch? Deze Mooi. Suriname gekocht, dit stof. Mhm, mhm. En ook deze, dezelfde. Kun je lekker groot dragen. Past er Mhm. heel in. Ja, ja. En dit is wat wij als Surinamers moeten gaan doen, mensen. Dit is wat ik jullie probeer wijs te maken. Snap je toch? We moeten creatief gaan zijn. De Mooi. lock, alles is Die hoog lock, alles kwaliteit. is gewoon strak. Ik heb een tas hier, broer. Die tas is massief, Ja. broer. Helemaal clean. Snap je Ja. me? Dus ja, ik ben sowieso. Deze heeft pink. Wauw. Ja. Dames zouden deze echt leuk vinden. Ja, Ja, man. Ja, man. Ja, man. Ja, man. Ja, man. is pink. Mooi, mooi. De kant heb je een stiekem rits, weet je. Voor je. Oh, aan de achterkant ook een rits. Mooi. Maar die zie je niet Yeah. van de voorkant, dus alleen jij weet dat die hier zit. Snap je? Mooi. Yes, broer. Ja, man. En dit is wat we doen als Surinamers in het buitenland, maar ook de Surinamers in Suriname zelf. Ik heb zoveel lives met jullie gedaan. Kijk daar. Reed, man. Reed. Ja, we komen zo meteen bij de prijzen, mensen. Dus help ons sharen. Dit is de vroege live. Ik weet dat de meeste van jullie aan het werk zijn, maar we gaan die live laten zodat jullie het kunnen zien. Isabel, toch? Zodat jullie het ervan kunnen genieten. Yes. En ik zou ook zeggen, ga de page Cultuur volgen. Ik heb ze getagd in deze live. En als je in Suriname bent en je wil een van de eerste zijn met zulke tassen, dan mag je ze gewoon in de inbox zitten. Website is coming soon. Die website wordt sowieso fire. Website comes soon. Wat nog meer heb je voor ons? We gaan over naar de normale size fanny packs. Ja, en als er een paar winkeleigenaren hier zo zijn, kunnen jullie ook contact opnemen met Kulturu. En jullie kunnen dan een deal fixen. Al die mensen die kledingwinkel hebben daar in Suriname, link op met Kulturu. En be the first store to serve Kulturu. Ja, deze is strang. Ja, ik hou van deze size apart sowieso. Deze is wat ik krijg, hè, of niet? Dit is de normale. Nee, wat jij krijgt, ja, is ook deze, maar die zwart-witte print. Die zwart, oké, mooi. Oké, cool. Ja, man. Kijk, deze gewoon met een mooie witte trui of een rode trui. Kijk, het past al gewoon, broer. Snap je? Het past al, 100%. Kijk daar, het past al gewoon. So, yes. Deze is hetzelfde. Weet je, we gebruiken hoogkwaliteit materialen dat echt gewoon heel lang mee moet gaan. Je ziet het aan de... En die locks zijn ook hetzelfde. Deze lock is anders. Laat me die lock zien, deze lock. Ja, die lock is... Deze lock is ook classy, man. Classy. 100%. Ook de gouden ritsen. Gouden ritsen. Ja. Alle onze ritsen van onze tassen zijn goud, omdat ja, ik vind het de goudkleur van de Surinamers, laat ik het zo zeggen. Ja. Als het zo vrij mag zijn. Dus daarom hebben we ook gouden ritsen gebruikt, zodat het matcht met je ketting of je oorbellen, snap je? Facts. Nou, goed bedacht, broer. Goed bedacht. Ja, toch? Goed bedacht. Dit is de andere tweeling ervan. Zwart-wit. Heel mooi, broer. Hier ook weer hetzelfde. Ook die net iets anders is als wat iedereen gebruikt. De bel. Nice. Achter. Deze gaat ook hard nu, man. Ja. Dit is hem, broer. Dit is hem. En dit zijn onze dingen, hè? Pangy stof en dat soort dingen. Ja. Kijk hoe mooi die dingen zijn gekomen. Ja. Hoe classy. Je kan het gewoon rocken naar overal gewoon. En dat was heel de bedoeling, dat je dan iets zeg maar van je eigen cultuur hebt, die je overal kan En meenemen. dat je kan het overal, want het past gewoon bij alles. Gewoon. Overal bij alles. Ook al heb je classy aan, gewoon aan mijn fiets. Ja. Gewoon, mooi netjes. En ook Ja, voor alle tijdsgroepen. Kijk, dit gaat je oom moet dragen, dit gaat je nicht dragen, dit wil je zelf dragen, snap je? Dus ja, het heeft tijd. Het heeft geen leeftijd. 100%. Het heeft geen leeftijd, je hebt gelijk. Het heeft geen leeftijd. Het heeft geen leeftijd. We gaan door naar een iets wat kleuriger. Dit is meer iets voor de dames. Ja, man.
Ik zie die dames deze rocken sowieso, broer. Sowieso. Ja, man, je hebt gelijk. Yep. Dat is echt iets voor de dames gewoon. Ook weer, Ja. weet je, goede kwaliteit. Mensen, de prijzen komen zo. Dit is gewoon die show in. De prijzen komen zo. Je ziet die Kulturu logo daarvoor. Die gouden ritsen. Ja. En binnen van deze tassen zijn ook heel leuk, heel mooi. Ik ga je even van deze is nogal een verrassing. Ja, deze is een verrassing. Oh, shit. Nice. Het moet wel matchen. Het moet matchen. Mooi. Echt mooi. En ja, deze mensen zijn gevestigd in Nederland. Dus als je in Nederland zit, ga die culture page volgen. We gaan dit blijven doen. Alle nieuwe modellen die naar buiten komen, ga ik sowieso rocken. En we gaan ook lives doen. Dus uiteindelijk, we moeten gaan winnen. En we gaan samen winnen. We kunnen niet aan onszelf denken. Er is genoeg ruimte daarboven. Let's go. Ja. So, dat waren die tassen. Oh, je hebt de andere daar. We hebben er nog een paar, hè? Kijk. Yes. Oh, wow. Deze is echt mooi. Nice, broer. Ja, man. Ook weer hetzelfde. Ook weer hetzelfde lock. Tijdband. Ja, even snel. Dat we kunnen zien. Ja, en zo zie je mensen, wij als Surinamers kunnen heel veel doen. We hebben heel veel talent. Mijn inbox is kapot met heel wat talent erin. Mijn inbox is gebroken, broer. En nu heb ik heb zo net weer een foto gedropt. En ik wou bedrijven zien en bro, die shit gaat kwijt, man. Ja. Ja, man. Er zijn heel wat bedrijven in Suriname waarop wij als mensen slapen en we niet weten. En weet je wat het gekste is? Als ik het zo vrij mag zijn om het te zeggen. Die bedrijven die hebben eigenlijk niet deze kapitaalinjectie nodig. Het enige wat ze nodig hebben is dat wij iets van ze kopen. Facts. En ik ga het weer zeggen, hè. Kijk, June verkoopt kleren, hè. June maakt kleren en hij verkoopt kleren. Als ik mijn kleding bij June ga kopen, dat wil zeggen, oké, June, ik koop mijn kleren bij jou. Jij moet eten, dus je gaat je groente en je kip bij een andere persoon kopen. Die persoon die groente en kip verkoopt meestal geen saus, dus ze gaan hun saus bij mij kopen. En zo keepen we die money gewoon in de omloop, gewoon. We moeten elkaar supporten. Want er is niet één persoon die alles heeft, you know. Ik moet mijn haren knippen. Ik ga naar de barber, you know. De barber heeft kleding nodig. De barber gaat naar June. Dus, you know, like, ik ga dat blijven. Het geld in de rotation, weet je. In de rotation, exactly. Ja, en die binnen is pink gewoon. Ja, man. Je ziet het. Het moet echt matchen, anders is het niet van ons. Nice. Ik heb hier nog 10 modellen tassen. Mensen, laten we sharen, want we willen dit maar ook één keer wijzen. Isabi, laten we die live gewoon sharen. Het maakt niet uit wie aan het werk is, ze gaan het zien. Laten we het sharen. Oh, deze is fire ook, man. Ja. Maar dit zijn echt die damesmodellen gewoon. Juist, en deze stof komt ook in Suriname vandaan. Deze hebben we in Centrum Suriname gekocht. Ik ben eventjes de winkel naar zijn naam vergeten. Ja. Maar deze komt ook uit Su. Ja, mensen, de stof komt uit Su. Dus je moet nagaan, de mensen worden ook gesupport. Jullie hebben toch, de mensen worden ook gesupport. De mensen in Suriname worden ook gesupport. De mensen die dit stof verkopen. Al deze tassen komen van hun. Ja. Snap je toch? Geld wordt overgemaakt en het wordt gestuurd. En het gaat verder en het wordt een tas. Snap je toch? Dus laten we dit sharen. Sharen. Mensen die ook mooie prints hebben, hè, kunnen June ook contacten. Mensen die stof hebben met hele aparte print, die je bijna nergens ziet, maar het is van Suriname en je hebt een mooie roller van of zo. Contact June. Iedereen die stof heeft, kan ons gerust een bericht sturen. We supporten iedereen. Als wij de prints leuk vinden, willen we ze zeer zeker hebben. June, ik heb een contact laatst. Een Surinaamse jongen. Hij is in Siberia. Is het Siberia, Danny? Serbia. Er is een Surinaamse jongen in Serbia. En hij verkoopt Surinaamse dingen.
Maar hij komt wel tekort aan spullen. En hij heeft foto's voor me gestuurd. Ik ga hem ook posten. Maar hij wil werken met mensen die hem Surinaamse dingen van Surinaams cultuur naar Servië kunnen sturen. Omdat hij daar op de universiteit zit. En de universiteit heeft dan een stichting. En ze hebben hun eigen market. Net als die market waar Oké. jij toe gaat, een van deze dagen. Ze hebben ook hun eigen market. En ze verkopen dus. Dus misschien kan hij ook wat voor jou betekenen. Ik wil een Ja. keertje live. Of Ja. wij voor. Ja, Ja. jij kan wat voor hem betekenen. Hij kan weer wat voor jou betekenen. Zodat die tassen ook in Servië gerokt worden. Ja. Is dat me toch? Ik wil hem ook gaan supporten met een paar Ja. hot sauces van mij. Om hem gewoon te supporten. Hij is in de universiteit daar in Servië. Surinaamse jongen. En ik ga ook een keertje live met hem. Zodat we hem kunnen zien. Ik ga ook iets van hem posten. Dus ja man, we werken. En het gaat erom dat dit print wereldwijd rondgaat. En dan kunnen wij dit verhaal blijven vertellen. Facts, Snap je? bro. Het gaat... Deze is wel fire ook. Deze is wel fire. Ja, dit is echt... dit hebben we ook in Suriname gekocht. Ja. Ze hebben ook in Suriname gekocht. En op Die deze... is de ene die mevrouwtje wil toch? Deze ga je sturen voor haar. Ja. Ja, diezelfde print. Nee, volgens mij wil die foutje een andere print. Die heb ik net gewezen, dacht ik. Wat ik heb gesnapt? Ja, die. Oké. Wacht, je moet even double checken. Ja, we gaan we gaan double checken. Ja, oké. Ja man, en dit is onze eigen pangy print van thuis. En het wordt gewoon een Surinaamse kleuren. Ja. En het is ongeveer te vergelijken als deze tas. Dat was zeg maar die insteek. De Suriname colors moeten hierin terugkomen, zeg maar. Ja. Deze ook weer. Hebben we die metalen lok. Ja. Weet je, de band. Ja, dit is gewoon een classic. Ja. Ja, deze is sowieso apart, man. Deze is... Ja, toch? Ja, deze is... ze zeggen het is deze, hoor. Ze zeggen is deze. We moeten double checken. We gaan het even noteren. Geen stress. Ja. Fire. Dan heb ik hier... Ja, mensen, laten we blijven liken. We zijn goed bezig, man. Come on. You know? We zijn goed bezig. De modeltas die we hebben. Laat me zien. Ja, het was die June. Het was deze. Ja, dat is deze. Ze speelt niet. She's watching. Ja, man. Kijk. Ja. Ook een van mijn favorieten. Ja, man. Deze is sowieso Deze hebben we ook in Suur gekocht. Dit print hebben we ook in een Surinaamse winkel gekocht. Vorig jaar. Ja. Hey, bedankt voor die likes en die loves, man. Ik wil dat meer zien, man. Throughout the whole life, bro. Ja. Because we working. And this thing, I'm telling you, one day, 10,000 people gonna watch us. Don't worry. We blijven groeien. I told y'all, we're gonna take over the whole algorithm and we are a family. We zijn een familie, man. We willen winnen. Hey, deze is clean, broer. Ja, deze is een classic. Deze is clean, G. Clean. Ja, deze is die je omoe gaat willen dragen, die je neef gaat willen. Dus deze is tijdloos. Over een paar jaar. Man. Sowieso, I believe that. Thank you for the likes, people. I love it. Mete de like me, moro. Is dat het toch? Wow. Mooi. Miguel, Jacot. Ja, man. Miggy Pengel. Thank you for the likes. Thank you for watching. Ja, man. Yo, ik zie je ook, man. Het is tijd nu voor de jassen te gaan, man. Wat zei je? Het is tijd om nu voor de jassen te gaan. Ja, en nu is de tijd aangebroken om voor de jas te gaan, de jacka. Eerst nog even iets kleins anders. Ja. Aankomende zondag staan we op een event in Amsterdam. Dus voor iedereen die nu kijkt vanuit Nederland of België, die in de buurt is of die familie hier heeft, al deze items nemen we daarmee naartoe. De prijzen komen zo. Maar in ieder geval, aankomende zondag staan we met alle items staan we daar op de event. De flyer wordt ook gedeeld. Ja. Dus dat komt helemaal goed. Dus alles wat je vandaag hier voorbij hebt zien komen, is daar verkrijgbaar. En dat is een van de... Hoe zou je het noemen? Hey, thank you for the likes, peeps. Nah, I appreciate this, bro. I appreciate the likes, the shares. Ja. We zien jullie gewoon, man. It's very important dat jullie weten dat we jullie zien.
Alheen, ik zie je. Siglin, ik zie je. Teresa Kemp is watching. Sammy, ik zie je. Ik zie jullie allemaal, man. And I appreciate it. We werken. We gaan blijven werken. Totdat een dagje 100.000 mensen naar ons gaan kijken. En we gaan dit ding wereldwijd brengen. Al onze Surinaamse bedrijven hebben wereldwijd bekendheid nodig, man. En er zijn mensen in de positie, hè. Ik ben niet alleen de enige met de meeste volgers in Suriname. Er zijn mensen in mijn positie die eigenlijk meer volgers hebben. Maar ze doen geen moeder mee, broer. Ja. Ze doen geen moeder mee, because they hebben een selfish mentaliteit. En ik wil het juist omgekeerd brengen. Nee, een bedrijfje heeft niet altijd kapitaal nodig. Een bedrijf heeft ook recognition nodig. Van, hey, ik zie je, broer. Hey, wakka, ik zie je. Blijf doorgaan. En dat is wat ik gewoon wil doen, man. Dat is wat ik gewoon wil doen. Omdat ik ook klein bedrijf ben. En ik weet hoe het soms voelt wanneer je hard werkt. Maar niemand showt je love. You know? En ik wil mensen wijzen dat als... En nu is zichtbaarheid het grootste probleem voor sommige bedrijven. Want je kan de leukste product hebben, maar als je op het internet niet zichtbaar bent, dan ben je nergens. Facts, bro. We gaan groeien en we gaan samen groeien. En dit is de family. En al deze mensen die nu geplakt zijn aan die screen, anderen die komen van het werk, die gaan ook weer kijken, gaan het supporten. En ze zijn geplakt aan die screen, omdat, kijk man, er is niemand om naar op te kijken in Suriname op dit moment. Er is niemand. Snap je toch? En dan heb je deze jonge kinderen die nu ook op vakantie zijn, die ideetjes krijgen, hoe wij zo bezig zijn. Maar niet iedereen snapt dat, snap je toch? Maar laten we naar die jackets gaan. Ik wil weten van welke print die jacket is gemaakt. Ik wil bijna zeggen die Javaanse print. Ja, heb ik het gelijk? Het is van een Javaanse print. Oké, cool. Javaanse print. Het is een Javaanse batik print. Ja. We hebben het laten drukken op satijnstof. Oh. Dus niet een stof, wij wilden een stof die wat meer glanst. Ja. Kijk, dit is de crop top model voor dames. Dat is de crop top voor dames. Ja. Dan zie je dat ook, mensen. Crop top model voor de dames. Mooi. Mooi. En je ziet het is de bedoeling dat het figuur klopt. Je ziet het. Dus het moet... Ja, die dragons kijken letterlijk elkaar. Dus die hele, hoe noem je het weer? Bro, het is netjes gedaan, bro. Juist. En het mooiste is... En het mooie is draagbaar. Dus dit is de... Ja. Dat is het mooie ervan. Dus dit is, je kan het beide kanten aandoen. De binnenkant is op dit moment de Javaanse print. Juist. En als je even ergens bent. Dus goed dat ik ben dit op straat gewoon met die Javaanse print. En je moet naar even een ander gesprek gaan. Gewoon je draaiatori, gewoon boom. Juist. Snap je toch? Ja. Ja man. Zuiver. Culturo, broer. Culturo. Ga de mijne even aantrekken, dan kunnen de mannen ook zien. Hoe het zit, ja toch? Hoe het zit. Ja, zuiver. Nice, boy. Ik kan niet wachten om de mijne te hebben, broer. Ja, man. Zuiver. Wakanda. Yes, broer. Kijk dat, man. Gewoon Surinaams Javaans, hè? Ja. Print. En die vlinder is ook precies, alles is precies door die details, bro. Jullie hebben echt op die details gewerkt, broer. En kijk, wat je net zei, als je het wil flippen. Ja. Welke size is dit? Wat ik nu draag is een XL, omdat ik hou dat een beetje baggy on shoulders te hebben. De mijne moet wel L zijn, L. Long ja, jouw gaat sowieso L zijn. Ja, maar en kijk dit, broer. En kijk. Broer. Als je het dicht maakt, dan weet niemand dat je dit op de achterkant hebt. Snap je? Facts, broer. Facts. En dit is mensen, dit is pas het begin, hè. Dit is pas het begin. Like, ja, dit is pas ik heb dingen van Culturo gezien die jullie nog niet hebben gezien, hè. Ja, man. Kijk, en wat je net zei, wanneer je zin hebt in print, doe je de andere kant. Wanneer je zin hebt in blakka, want je weet, onze mensen houden van blakka. Dan kan je lekker aankleden. Facts, broer. Facts. En dit is wat ik zeg, hè, mensen. We kunnen het. Als we nou gewoon brainstormen.
Ja, als we dan gewoon brainstormen. Dit is die normale model voor dames. Dus we hebben crop top. En we hebben de normale lengte, zeg maar. Mhm. Mooi, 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 mooi. En Echt kan je mooi. doen stof gelanst? Ja, broer. Ja, broer. Bedrukt En op. voor de mensen die er pas bij zijn, dit is onze Javaanse print, oké? Dit is onze Javaanse print. Het hoort thuis bij de Surinaamse cultuur, oké? Dit zijn allemaal Surinaamse prints. En dit is gewoon allemaal één jacket, Ja. maar je kan hem in verschillende dingen aan doen. Welk event in Amsterdam ben je precies? Vraag Charissa. Camp. Bij de Colorful North Festival. Colorful North Ja. Festival in Amsterdam. En daar is waar je moet zijn op welke dag? Op zondag. Op zondag. Op zondag, Ja. aanstaande zondag, Ja. moeten jullie daar zijn als Ja. jullie Aan de cultuur. flyer een keer nog posten. Dus iedereen gaat het te zien krijgen, zeg maar. Het leukste van deze jas, je kan ook zeg maar, wat ik nu ga laten zien is dat je ook met andere items van ons kan combineren. Kijk, of je nou... Zie je, of je nou voor deze look gaat, zie je hoe die staat? Yes, Kulturu hier yes, yes. en hier. Snap je? Yes, yes, broer, yes, broer. Of je nou voor deze print gaat, Ja, kijk, zie ja. je, het En staat. dat is gewoon die urban look, gewoon, Ja. like, ja. Ja, ja. Dit is de look. Ja, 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 ja. Ja, Alles wat je er bovenop wilt gooien, ja. Gaat gewoon. Boe netjes. dus op de Mooi. zwarte kant kan je veel meer combineren. Ja, ja, met die zwart kan je veel meer combineren. En het is ook gewoon, ook, you know, als je die andere kant aan hebt, je chillen gewoon. En dan zeg je, hey shit, ik moet even snel naar een meeting. En zwart meestal op een Ja. meeting is more like, you know, ik draai maar pap. Ja, Put die gewoon. dat is het. Weet je, het is waar je net zin in hebt. Maar die optie heb je. Je kan flippen wanneer je wilt. Ja, ja, ja. En mensen, voor de mensen die er pas bij zijn, ik ga je aanraden om die live weer te gaan checken. Dit is de designer van Kulturu, June. En op zondag zijn ze in Amsterdam bij een van de festivals. Dus als je in Amsterdam bent, tasjes of whatever, dan moet je zijn. Je kan ook orderen via Suriname, want vanaf ik het had gepost hebben veel wat Surinamers gekocht. You know, door middel van PayPal, door middel van Kiki, wat is het? Tikkie is het. Kiki. Ja. Ja, dus er zijn mogelijkheden. En you know, Suriname en Nederland hebben een goede band, een close band. Dus ik ga jullie aanraden om Kulturu te gaan supporten. Dit is maar het tipje van de iceberg. Ja. Ik heb nog veel gezien van dit bedrijf. Klopt. Wie? Doe je ook schoenen met die print of ben je van plan? We zijn van plan. Ik weet dat een ander bedrijf, want jullie hebben 2 bedrijven. Klopt. Ik weet dat een ander bedrijf ook schoenen heeft. Maar Ja. wat ik wil doen. Voor mijn andere label. Kijk, nu ben ik werkzaam voor Kulturu. Dus ik kan in principe, voor mijn vorige label heb ik ook gewoon schoenen gemaakt. Ik heb hakken gemaakt. Ik heb, ja, die gaan er ook wel komen. En ja, ze gaan echt wel komen in de Pangi print. Oké. Beetje bij beetje, beetje bij beetje. Ik heb nog één laatste ding om jullie te showen eigenlijk. Want voor mijn andere label had ik in 2009 Suriname brillen gemaakt. Dat was destijds hier ook best wel een hit onder de Surinamers. En 4 jaar later dacht ik, weet je, iedereen vraagt er nog steeds om. Let's do it. Dus ik ga je zien. En hier heb je de Surinaamse glasses. Ja. Pik hem op een beetje, til hem op een beetje. Ja, mooi. Suriname. Yes. Voorkant. En dat is wapen aan de andere kant. Mooi, Ja. mooi, mooi. Ik zal het even opdoen, dan kunnen mensen zien. Bomboklaat. Dat is fire, man. Dat is fire. Ja, man. Heel fire, man. Hey, zodat jullie kunnen zien, man. We werken, we representen. We brengen het land naar een ander level op onze eigen manier. En daarvoor heb je geen enkel leider nodig. We doen het gewoon op onze eigen krachten. En dat is wat we moeten gaan doen. We moeten gaan produceren, we moeten met ideetjes komen.
niet alleen met kleren of eten of whatever, maar ook technology. Alleen technology, man. Ook. Probeer iets te creëren. Al is het een game, al is het iets. Is dat weer toch? Doe Klopt. wat. Yes? Maar die bril is sowieso Ja, fire, hè? G. Ja, Hij is man. hard, hè? Bril is hard, bro. Ja, man. En Hard. voordat we gaan, want iedereen vroeg net om de prijzen. Ja, de prijzen. Ja, de prijzen. De prijzen. We gaan het heel even snel doornemen, want ja, we hebben toch nog eventjes tijd. Mhm. Ook heel wat duidelijker voor iedereen. Mhm. De brillen moeten een tientje kosten. Dus deze bril is gewoon voor een tientje. Kan je die gewoon bestellen. 10 En dat, euro heb je een bril. ja, voor 10 euro heb je gewoon een brilletje, man. Ik zie iedereen oudjaar deze bril rocken. Ja, dat zou mooi zijn. Oudjaar zie ik ieder deze bril rocken. Trouwens, heel Dus als er winkels zijn die kijken, kleine boutiques die geïnteresseerd zijn, ja, stuur ons een bericht. stuur June een bericht via Culturo, oké? Ja. Oké. En de brillen zijn tientje, 10 euro. De brillen zijn een tientje. De tas die in jou, waarmee jij een foto gemaakt had, die iedereen nog steeds bestelt. Ja. Deze was 70 euro. 70 euro voor deze tas en echte leer eraan. Hele harde band. Met Suriname en Paramaribo erin. Hey, wijs de binnenkant van deze tas, man. Dit Ja, is man. geen joke. De binnenkant van deze tas, broer, is fire. Ja. Ja, man. Dit is de mijn binnenkant van deze tas even. Juist. Ja. Wijs de binnenkant van deze tas. Ja, en het is kwaliteit. Kijk daar. Kwaliteit. Kwaliteit, man. Het is, we hebben speciaal voor rood satijn gekozen aan de binnenkant. Ja. Het heeft net een wat luxere uitstraling. Mhm. En je kan makkelijk je spullen vinden. Kijk, als het donker is, dan kan je niet gelijk zien waar je dingen zijn. Snap je? Facts. Rood, mooi. Heel mooi, bro. Heel mooi. Ja, man. Yeah, you put a lot of thought in the design, Ja, bro. dat hoort er Put a echt lot of thought. bij. Oké, die tas was 70 euro. Ja. Mhm. Dat was 70. Mhm. Oversized fanny packs. Oversized fanny pack. Ja, die zijn die grote. 35. Ja, toch? Oké, deze is 35. Oké. Voor de kwaliteit wat je krijgt, is het bijna wat weggeven. Maar het gaat erom, ja, hoe zal ik dit zeggen? Je kan een schaap meerdere keren scheren, maar je kan hem maar 1 keer doodmaken. Ja. Snap wat ik? Dus we willen gangbare prijzen hebben, dat mensen blijven terugkomen. Facts. Nou, want die prijzen van jullie zijn echt goed, hoor. Ik ga niet voor je jokken. Ja, toch? De prijzen van jullie zijn goed. En dit is een Surinaams product van de Pangi-stof. Heel mooi gemaakt. Heel mooi. Kijk, en ook deze is ook echt een van mijn favorieten. En past echt overal bovenop. Ja. En dit zijn die oversized fanny packs gewoon. Ja. Surinaamse wapens. Ranang daar aan de andere kant. En dit zijn stof die vanuit Suriname komt. Stof. We hebben ook onze Javaanse stof erin. En onze, ja, we hebben alles, man. Alles, man. Dus, en de kleintjes, Dit is onze Pangi-stof. Ja. Kleine fanny packs, die waren 30. $30 voor die kleine fanny packs. 30 euro zijn ze. 30? Oh ja, 30 euro voor deze. Zeg ik dollar? Ja, je zei dollar. De dollar staat een beetje slecht. Sorry. 25 euro worden, denk ik. Ja. Aha. Ja. De jassen zijn 60. Ja, wees die jassen even weer, want er zijn nieuwe mensen die bij zijn gekomen. Kijk, je hebt de kort model. Dat zijn voor de dames. Ja. De normale voor model. de heren. Ja. Nee, Ja, man. Deze is ook dames, maar dan normaal. Oh, kort en lang. Oké. Kort en lang. Ja. En hoeveel waren die jassen? De jassen zijn 70 voor de heren. 70 voor de heren? Ja. En die voor de dames zijn 60. 60. Ja. En voor de mensen die er pas bij zijn, dit kan je binnen en buiten aandoen. In dit geval heeft hij nu de buitenkant, de Javaanse print. De Javaanse print. Ja. Ja. Ja, man. Yes. En that's it, man.
Ja, Um, dan hebben we alles wel gehad, ook de prijzen. Ja, de dus mensen houden van die prijzen, dus sowieso goed. Good job with the prices. You ja, know, it's affordable and the quality is good. ja, Mhm. ja, ja, het is allemaal solide kwaliteit. En voor oudjaar wil ik wel iedereen zien met deze bril. Dit is een Ja, Surinaamse bril. Ik zie jullie wel graag in deze oudjaar. You ja, know. dat, Dus voor de mensen die boutiques hebben, winkels hebben, ga even in Kulturu hun ja, mooi, mooi, mooi. Ja man, ja man. Dus voor de mensen die boutiques hebben in Suriname, je kan gaan linken met Kulturu. ja, Jij zou dus dan de eerste zijn met de producten van Kulturu. En ik weet dat Kulturu is eigenlijk één bedrijf, maar er zijn twee bedrijven. Hoe heet dat andere bedrijf? dat andere bedrijf van mezelf heet Official IMJ Clothing. Mhm, mhm. Wat ik eigenlijk voor dat bedrijf doe, is ik zet kledinglabels op. Dus stel je voor, jij zou een idee hebben, maar je hebt de middelen niet om, je weet nog niet waar je moet produceren. Je hebt nog geen designer. Ja. Ik doe alles van A tot Z. Mhm. Dus ik richt die labels samen met jou op. We maken afspraken over waar we gaan produceren. Ik design alles. Dus dat soort werk neem ik zeg maar uit handen. 100%. Ja, En ja man, ik denk dat we alles hebben gewezen. En you have some stuff to do. So ja I man. was trying Ja, to still be within that time frame. ja man. En we hebben het sowieso gedaan. En iedereen, you know, normaal zouden misschien 500 zoveel mensen naar ons kijken. Of soms 1000. Maar mensen zijn aan het werk, maar ze gaan dit wel zien. Ja toch? Ja, ja, ja. Ja, en voordat we even afsluiten, hoe kunnen de mensen van Suriname orderen? Dat je dat even vasthoudt. Dat is gewoon via deze pagina gewoon een bericht sturen. De mensen die op Facebook zitten, gewoon naar onze cultuurpage een bericht sturen. Voor de mensen op Instagram, ja, ook daar gewoon een bericht sturen via de DM. Ja, en via de e-mail. Maar ja, Binnen hoeveel dagen is het leverbaar binnen Nederland, zag ik net. 1 dag. Als je vandaag bestelt, doen we het vandaag hier op de post. Heb je het morgen in huis. Dus. Ja. En Ja, het is ja, gelijk ja. op voorraad. Dus we lopen erheen, posten het en je hebt het morgen in huis. Yeah, the prices are standard, right? Overall, like for the whole world. Okay, Ja. cool. Ja, ja, in het algemeen wel. Zeker. Rodney, die bril kost 10 euro. Zo'n bril kost 10 euro, die hij net heeft gewezen. En nogmaals, voor de mensen die erbij komen, de mensen die in Nederland zijn, België en die zijn geïnteresseerd om dit product live te gaan zien op een event daar in Amsterdam. Hoe heet dat event? Colored North. De Col- flyer komt heel online. Dus in de loop van de weekend gaan we heel wat vaker promo. Dus het gaat wat duidelijker zijn, zeg maar. Kijk, wat we gaan doen, voor de mensen die echt geïnteresseerd zijn in dit product, ga de page volgen. De page gaat je al de nieuwe moves geven. Nieuwe Ja. movements. You know? Dus als je geïnteresseerd bent in dit product, het is een mooi product. Ik rock het. Ik ga het rocken. Binnenkort krijg ik meer producten. En ik ga ze sowieso rocken. Ik krijg meer styles. En we gaan foto's maken. Ik ga jullie laten zien hoe het op mij zit. En ik ga kan niet wachten om bedrijf jou blijven beeld te pushen. sturen. Wat? Ik zeg, ik kan niet wachten om jou deze bril op te sturen, man. Want het zit erg heerlijk, man. Nou bro. Ik ga sowieso rocken. Die tas rock ik al. Laatst was ik even naar een restaurantje geweest. Vandaar die foto had ik Ja. gemaakt even snel. Ja, Maar nou, die tas gaat sowieso kwijt. Ja man, die tas gaat sowieso kwijt. Yes, en ja, hij zag getagd. En ja man, ik denk dat er veel mensen zijn in Nederland en in Suriname die sowieso excited zijn voor deze move. En dit product moeten we ook gaan zien bij Amerikanen, bij Nederlanders, Ja. dat is de bedoeling. En zo gaan we Suriname representen, En you know? het is ook belangrijk om, zeg maar, deze prints zijn allemaal uitgekozen. En het is ook om Suriname op de map te brengen wereldwijd. Dit product moet heel de wereld overgaan. Dan weet iedereen waar het vandaan komt, wat het betekent. Facts. Ja, dat. Mooi. En you know, als wij onze producten in Suriname konden maken, hadden we het gedaan. Maar er zijn geen factories
daar in Suriname die ons Yes. kunnen supporten met de kwaliteit die we nodig Ja. hebben. Dus vandaar dat we het vanuit een andere plek doen, maar we brengen Suriname mee. Dat is de whole thing. Want kijk, Nike wordt niet, niet alleen in Amerika gemaakt. Het is in Belize. De headquarter is in Belize. Oké, mensen? De Nike is een Amerikaans bedrijf, maar het wordt in Belize gemaakt. Ja. iPhone, Apple, is een Amerikaans bedrijf, maar het wordt in China gemaakt. Ja? Dus ja, we werken. En als die kapitaal groter wordt, dan kunnen we onze eigen factory daar neerzetten, waarbij we onze eigen... Maar nu is er niemand daar die kan produceren. Snap je me? Er is geen enkel fabriek daar in Suriname die deze tassen kan produceren, die deze kledingen kan produceren op de kwaliteiten waar daar, you know... En zelfs voor mijn hot sauce, er is geen fabriek daar die voor me kan produceren. Dus vandaar dat we het even buiten Suriname doen. Maar de goal met alles dat we doen, is om terug te komen. Yes? Ja, dat is het. Dat is gewoon de goal. De goal is gewoon om terug te komen. En het mooie van June is... June is van... je bent van Curaçao, hè? Ja, ik ben zelfs van Curaçao's afkomst, ja, klopt. June is van Curaçao en die man gaat hard voor de culture. Dus ik kan je zeggen dat onze culture wel een toffe impact heeft. Ja. You know? Ik heb ook Surinaamse familie, dus ik heb altijd wel een link gehad met Suriname. En voor mij de challenge als ontwerp, kijk, ik ben en blijven ontwerpen, ongeacht mijn afkomst. Ja. Toen ik deze print zag, wist ik gelijk wat ik ermee wilde. Wist ik gelijk wat de message erachter is. Facts, want bro. Deze tassen bijvoorbeeld, mensen gaan wereldwijd reizen met die tassen. En zo wordt de boodschap gaat toch overseas. En dat is heel de bedoeling van dit merk. Vandaar ben je Surinamer. Laten we de mensen niet boos maken, man. Laten we de mensen niet boos maken. Je weet dat ik altijd een beetje action meeneem. Nee, maar Surinamers, ik hoef het niet te zeggen, Surinamers claimen je al, broer. Zou best kunnen. Ja, je bent al geclaimd, G. Like, bro, alles wat je hebt gedaan daar zo. You know, je bent al geclaimd, bro. You got the Suriname card. Ja, ik moet ook heel eerlijk zeggen, ik heb een hele grote Surinaamse aanhang. Omdat ik altijd wel ook Surinaamse items heb gemaakt. En waarom heb ik altijd Surinaamse items gemaakt? 1, omdat ik Surinaamse familie heb. En 2, Surinamers zijn heel trots op hun vlag. Heel trots. Misschien zijn ze wel een van de trotste op hun vlag zijn Surinamers. Dus elke t-shirt of bril of tas die ik ooit heb gemaakt met de Surinaamse print voor mijn andere label, hebben ze altijd gesupport. Dus vandaar dat ik ook dit heb gedaan of dit heb kunnen doen. Omdat ik al de support heb. En ja, op naar meer zou ik zeggen. Facts, bro. En ik ga altijd blijven supporten. En it don't matter, bro. Ja, man. We gaan dit blijven pushen. Ik kijk naar meer uit. En ik weet dat mensen deze live gaan sharen, liken. En we zijn goed bezig. Ja, en ik weet dat wij vandaag al impact hebben gemaakt op een paar jongeren die naar ons hebben zitten kijken. Want ze zijn op vakantie. Ze hebben een telefoon. En ze hebben naar ons gekeken. En als ze nog niet hebben gezien, gaan ze het straks wel zien. En we hebben impact gemaakt. En dat is belangrijk. Ik zeg altijd aan mensen, als je geen verandering kan brengen, that's it. It's simple. Life is short, life is easy, it's simple, but wij maken het hard. If you can't make a change, then be quiet. Ja, dat is het ook. Want deze items moeten hun impact verder gaan maken. Verder Suriname. De goal is, de belangrijkste doel van dit merk is Suriname op de kaart zetten. Ook de prints, alles eromheen. Facts, bro. En wat heb jij tot slot te zeggen, broer? Kom zondag, voor echt iedereen die in Nederland woont, kom zondag naar de event. We zullen echt, ik weet niet hoeveel 100 items we bij ons zullen hebben. We zullen daar staan met alle collectie, alle maten jassen, alle tassen die je vandaag hebt gezien, alle brillen. Dus ja, ik zou zeggen, kom gewoon langs, man. Kom gewoon langs, kom een praatje maken. Ja, dat is het enige wat ik nog zou willen zeggen, man.
Ja, oké, cool broer. Mensen gaan deze live zien. Als jullie later zeggen komen, jullie willen de prijs horen, dan moet je even weer naar die live gaan. En Ja, of een even, kan huh? ook. Of gewoon een berichtje sturen, kan ook. Gewoon een berichtje sturen. Sowieso, sowieso. Toch? Maar ja, hey, shout-out ook naar je vrouw sowieso. Want zij is, op de achtergrond. En zij doet ook hard werk. Dus shout-out naar haar ook. Met Ja. alles dat ze doet op de achtergrond. Midden in het team van Cultuur, ik ben niet de enige. We hebben nog ambassadeurs, we hebben nog heel veel mensen die op de achtergrond doen hun specialiteit op de achtergrond. Ja. Dus ook shout-out naar hen, want ik doe dit niet alleen. Snap je? Ja. Dit is mijn department. Mhm. Maar iedereen doet zijn taak, om het zo maar te zeggen. Dus ook shout-out naar iedereen. Ja, man. Shout-out naar the whole team. And let's Yes. go. Ja, man, June. I'm gonna let Ja. you go do your things. Because you got a lot more things to decide. Ja, man. We gaan rennen. Boom, lobby. Ja, man. Rustig aan. Ja. En jullie zondag. Kom zondag. 100% bro. Lobby. 100%. Alle. Later. Joe, ja. Yes, peeps. En dat was June. Ik weet dat we niet echt veel kijkers hebben gehad. Maar jullie gaan het wel zien. Als je die live wil zien, ga weer even checken. Dan ga je zien waarvoor Cultuur staat. Ik ga jullie zeggen hoor, dit is gewoon een tipje. Hè. Jullie hebben niet alles nog gezien. Ik heb wel het meeste ervan gezien. En dit is maar een beetje dat ze naar buiten pushen. Yes? Ik ga zeggen lobby. En ik heb een andere optie voor kleine ondernemers in Suriname. Want ik heb een mattie, Renato Archer. Hij heeft een bedrijf gestart hier in Californië. Nu is hij in Suriname. Hij heeft ook een paar dingen gedaan in Guyana. En ze zijn bezig met de Surinaamse Shark Tank. En voor de kleine ondernemers die serieus zijn, die een heel goed plan hebben. Misschien staat er een investment daar te wachten op jou, je weet maar nooit. Maar ik zou zeggen, blijven checken. Ik ga het zo meteen posten. Oké, en hou die mensen in de gaten. Renato Archer, hij is een goat. Hij is nog low-key. Maar ik zal ervoor zorgen dat hij